Afgelopen woensdag zijn de derbyselecties geweest. En dus voor ons reden om eens even naar Willemsoord te rijden. Want één van de spraakmakers was toch wel Mistral met Jeffrey Miras. Want Jeff, dat ging niet goed bij die eerste start. Nee, dat ging niet goed bij de eerste start. Er lag een waterplas op het nummer waarop ik weg moest. En ja, zonder geluk vaart niemand wel. Dus. En gelukkig ging het onze kant op. Ja, je zegt zonder geluk vaart niemand wel. Zeg je daarmee ook, ik had niks mogen zeggen als die start niet afgeblazen werd? Nou ja, kijk, die waterplas hoort daar natuurlijk niet te liggen. Dus dat wil ik niet helemaal zeggen. Maar ja, gelukkig werd die afgeblazen. Gelukkig valt het onze kant op. Wat ze daarna liet zien was ongelooflijk. Ja, geweldig. Paard is super in vorm. En inderdaad, 700 meter buitenom. Dat toont ook aan dat hij wel wat meters buitenom kan lopen. Ja, heb je echt daar enorm je best voor moeten doen om die dead heat nog uit het vuur te slepen? Of ging het allemaal maar gemakkelijk en vanzelf? Nou ja, kijk, die van Bas moest natuurlijk wel even wat minder doen dan die van mij. Dus nou ja, kijk, natuurlijk moest er wel wat gebeuren. Maar ja, kijk, als ik natuurlijk even wat langer kan blijven zitten, dan denk ik dat wel in mijn voordeel was geweest. Nou ja, je hebt die andere winnaar van Bas ook gezien, Magnum de Liton. Er wordt veel over jullie gesproken, jou en Magnum. Zie jij het ook nog steeds zo? Ja, zeker weten. Als je ziet wat die twee paarden in de selecties hebben laten zien, dan zijn het wel de twee toonaangevende paarden, denk ik. Spannende dag. Zeker weten. Wat ga je even met Mistral doen? Ik ga er even lekker joggen. Even lekker even de verzuring eruit van woensdag. En, ja, dat doen we wel vaker. Dus, heeft ze wel verdiend? Ja, zeker weten. Koers goed verwerkt? Ja, buitengewoon. Bakkie leeg. En er is een lied over de geschreven, heb ik me laten vertellen. Ja, Geert heeft zijn best erop gedaan. Is dat hoog niveau? Ja, aardig hoog niveau, ja. Ik ben nieuwsgierig. Ik zal hem je laten horen. Fijne Mistral, de beste merrie van het heelal. Zijn eigen kleine, fijne Mistral. De beste merrie van het heelal. Zijn eigen kleine, fijne Mistral. De beste merrie van het heelal. Zijn eigen kleine, fijne Mistral. De beste merrie van het heelal.